Haast 2 meter bij 2 meter is er. De moannevisk die het juster speelde op het strand van Ameland. Hier libben er nog, maar een kwartier na de dierenambulance de visk uit het water hellen hier, wie hij deed. De visk is van een middag naar de wal gebracht. We kregen gisteren een melding van mensen die op het strand liepen dat ze een pijlstaartrog hadden gevonden. En ja, dat komt natuurlijk zeker niet voor. Dus wij zijn ter plaatse gegaan met de dierenambulance. Ja, toen bleek het dus een maanvis te zijn en hij leefde nog. Dus toen hebben we de overlevingspakken aangetrokken. En toen zijn we er naartoe gegaan en toen hebben we hem gebergd als het ware met 3 man. Echt met pure mankracht hebben we hem uit het water gekregen, ja. Het is haast de grootste moannevis die het één speelde onder de Nederlandse kust. 132 ierlingen speelden op exact dezelfde dag, 13 december, een moannevis on die het groter wie. Gewoon waar komt de vis net ver in het gebied. Het is voor iedereen, zijn we natuurlijk wel benieuwd hoe komt hij hier verzeild en helemaal boven Ameland. Hoe komt zo'n beestje hier vanuit Argentinië? Het is alleen voor in het buitenland, in Argentinië, waar inderdaad de temperaturen boven de 15 tot 20 graden zijn. Naturalis in Leiden zal onderzoek doen naar de vis. Nou, wij rijden hem nu naar Seksbierum toe. Er staat een collega van mij klaar, die neemt hem over. Omdat ik vanavond weer met de boot terug moet uiteraard. Daar gaan we hem overladen op een andere aanhanger. En dan gaat hij naar Leiden toe. En daar gaat hij voor onderzoek. Gaan ze kijken waar hij aan overleden is. Wat denk je, waar het er verstoren is? Ik denk gewoon omdat er en te koude temperatuur van de Noordzee is. En dat hij hier niet voorkomt. En hij is natuurlijk heel mager, want de maanvis hoort heel bol te zijn. En hij is heel mager. In 2013 speelde er ook al een derde moannevis op het Ameland. En nog een jaar eerder was er een libben-exemplaar vond.